Goedemorgen mensen in de zaal. Goedemorgen. Goedemorgen mensen thuis. Kerstfeest van dit jaar hebben we God is weer voorbij. En het lied wat we nu willen spelen en de dienst even mee beginnen. Ja, die heb ik gekozen omdat we nu kunnen zeggen zo van dat het licht is gekomen. Amen. Bij ons is. I have a light. Moet ik even mijn versterker aanzetten. Dat doet hij het even. En mijn versterker staat aan, dan zal ik kijken of mijn volume even aanzet. Ja, hoe volume was het? Wacht, heel het anders gaan. Kun je een beetje meeklappen?
even openen. Almachtige God, lieve Vader, Heer, we willen danken dat we zo weer bij elkaar mogen zijn. We willen danken dat we mee kunnen kijken via de streamingen. Heer, en we willen deze dienst aan u opdragen. En aan u alleen. Heer, we danken u voor die zegen die u geeft vandaag ook tijdens deze dienst. In Jezus' naam. Amen. Amen. We hebben mededeling. Gelijk nog een lied zingen. Ja. 648. U roept ons Vader. Heel mooi aanbiddingslied.
great thou art. Then sings my soul, my Savior God to me. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest lakes I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from lovely mountain grandeur, and see the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God to me. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to me. How great thou art, how great thou art. And when I'm through that cloudy sun that's bearing, send him to guide, I scarce can take it in. That on that cross, my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God to me. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to me. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shadow of acclamation and takes me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to me. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. We gaan over naar het woord. Maar is die er nog niet? Moet je denk ik nog wel een liedje doen? Kunnen we. Vorige keer was ik er ook al op 12. Dus, Nog een liedje. nog een liedje. Tenminste, we doen maar op. Oké. Nou, doen we die één doen. Doen we die één. Ja. Het dient tegen natuurlijk, dat is het. Het dient tegen. Oh, dan moet ik deze onder. Weer een jaar voorbij. Oh.
Weer een jaar voorbij. En bijna. Ja. Hoe was dat ook alweer? Nou, ik weet het even niet. Ik zou er ook grapjes over maken. Weet je. Oh ja. Van, de rest van het jaar stop ik met roken. Weet je. Zo. De rest van het jaar weet ik veel. Dus, ik heb dit lied gekozen, want ik vind het niet vanzelfsprekend dat wij, wat we dit jaar weer gehad hebben van weer. Dit is opwekking 331, breng dank. En daarom, van deze plek wil ik God vooral danken dat we weer een jaar samen hebben mogen meemaken. Noem maar op, er doorheen gekomen zijn. Het was best wel een pittig jaar. We zijn er wel sterker door geworden. Maar vandaar dat ik dit niet gekozen heb, breng dank. Onze broeder is er nog niet, hij zal onderweg zijn.
Ja, we hebben kerst gevierd. En ik zat te lezen Psalm 72. En dat is een psalm van Salomo. En dat gaat over, denk ik eerst over Salomo als koning. Maar dan zie ik dus in, in vers 10, Psalm 72 is dat. De koningen van Tarsus en de kustlanden laten ze hem een geschenk brengen. De koningin van Saba laten zij ook schatting afdragen. Laat de koningen zich neerwerpen voor hem. Alle volken hem dienstbaar zijn. Hij zal hem bevrijden wie arm is en om hulp roept. Wie zwak is en geen helper heeft. Hij ontfermt zich over de weerlozen en armen. Wie arm is, redt hij het leven. Toen dacht ik ineens van, dat is niet alleen Salomo waar het over gaat. Dat is Jezus. Hier al zegt Salomo van dat aanzienlijke mensen, koningen, zullen komen en hem geschenken brengen. En dat hij is gekomen om te redden. En de koningen zullen zich neerwerpen voor hem. Want er staat ook, alle volken zullen hem dienstbaar zijn. Ja, dat is onze Heer. En dus in dit geval is Salomo ook een typebeeld voor onze Heer. En ondertussen waaien de ramen maar heen en weer. We moeten toch ventileren. Dus iedereen die hier zit, die heeft kerst gevierd. Is er iemand die zegt van daar wil ik wat over vertellen of ik heb een mooi getuigenis. Dat vind ik altijd wel fijn tussendoor om te horen. Even onverwacht. Maar er is vast wel iemand. Kijk, mag dat. Ik ga met de kloppen die kan niet doen. Gaan we lopen. Goedemorgen allemaal, God zegen. Nou, ik wil even vertellen, ik ben heel tevreden hoe dan ook de kerst voor mij verloopt. Dus ik kan niet alles hebben, maar wat God voor me heeft gedaan, ben ik wel toch tevreden. Want ik ben bij Sherida thuis gegaan en ik vond het zo prachtig dat de rust eigenlijk daar in huis was. En ik zeg eerlijk, Richard was er ook bij, maar ik kom en ik zeg, volgens mij, de Heilige is op mijn hart gezet. En ik had Maxine lichtjes. Dus ik zeg zo tegen Sherida en haar, ik zeg, ga jullie maar naar binnen. Ik zeg, want ik voel op mijn hart dat ik daarmee wat moet doen. Dus ik maak het lichtje aan. En Richard die staat er helemaal zo gedoken. En ik zeg, dit lichtje betekent kerst. De Heer is geboren om vrede, liefde en rust te brengen. Ja. En dat brengt hij ook hier in dit huis. Ik zeg, en dat zal stralen voor ons allemaal vanaf nu tot in de hemel. Dat de Heer dit licht zal laten branden voor eeuwig als het kind die geboren is. Die liefde, rust en liefde gebracht. Nou, en toen begon hij echt te huilen, omhelzen. Ja. Nou, en het was toch voor mijn gevoel een feest. Amen. Mijn andere dochter is geweest, ook bij mij. Ja. Ook de rust. Ja. Dus dat is belangrijk. En dankbaar. Ja? En ook voor mijn broers en zusters allemaal het afgelopen jaar ook hartelijk bedankt. Voor alle gebeden, want dat draagt mij heel erg door alle stormen heen. Dus ik mag jullie ook dankbaar zijn voor het zingen ook. Ja? Oké. Mooi. Dankjewel. Ga maar zo weer. Ja hoor, goed. Ja, een beetje om elkaar heen. Kijk, daar komt onze broer aan. En, hartelijk welkom. U komt precies op tijd, ziet u. Heel fijn dat u er bent. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Je bénis Dieu Ik zegen hier. qui me fait grâce d'être là, Die genade doet voor mij om hier aanwezig te zijn.
qui m'a donné la force. die mij de kracht heeft gegeven. Et je bénis la servante de Dieu, Linda, En ik zegen de dienares van God Linda, qui m'a invité die mij deze mogelijkheid heeft gegeven om hier voor jullie te staan. et toute la communauté pastorale. En natuurlijk alle andere leden die samen met haar werken. Et merci pour votre présence aussi. En dank jullie wel voor jullie aanwezigheid. Il n'y a pas de berger sans brebis. We hebben geen pastoor zonder schapen. Geen Amen. herder zonder schapen. Donc votre présence est aussi importante. Jullie aanwezigheid is net zo belangrijk. C'était pour moi une responsabilité Het is een verantwoordelijkheid, parce que c'est le dernier dimanche de l'année. want het is de laatste zondag van het jaar. Et j'ai demandé à Dieu qu'est-ce que je devais parler. En ik vroeg aan de Heer, waar moet ik het over hebben? Et j'avais 3 messages. Ik had 3 verschillende boodschappen Et je ne savais pas quoi apporter. en ik wist niet wat ik moest brengen. Je disais que c'était la fin de l'année. Ik zei, het is het einde van het jaar. Alors il fallait qu'ensemble nous puissions dire merci Seigneur. En ik zei, we moesten met z'n allen dankjewel Heer zeggen. Parce que tu nous as gardés. Want u heeft ons bewaard. Mais seulement, Dieu m'a donné un autre message. Maar God gaf een andere boodschap. Les messages que j'ai apportés, En de boodschap die ik vandaag meebreng van de Heer c'est pour préparer cette église is om deze kerk voor te bereiden de l'atmosphère qui sera l'année prochaine. voor het atmosfeer wat volgend jaar moet komen. Alléluia. Et Dieu m'a donné un message En ik kreeg de boodschap que je vais partager avec vous en die gaan we samen delen. dans le livre de Marc. Marcus, Marc chapitre 8, Marcus 8, verset 20. Marcus 8:20. Bien. Je vais lire du verset 20 jusqu'en bas, We gaan lezen vanaf 20, we beginnen bij 20 jusqu'au 26. tot en met 26. La Bible dit, et quand j'ai rempli les 7 pains, En bij de 7 broden, pour les 7 pains pour les 4000 hommes, en bij de 7 broden voor de 4000 mensen, combien de corbeilles pleines de morceaux avez-vous emporté? hoeveel manden vol brood hadden jullie toen over? 7 répondirent-ils. En ze zeiden 7. Et il leur dit, ne comprenez-vous pas encore? En hij zei tegen hen, waarom begrijpen jullie het nog steeds niet? Les disciples se posaient autant de questions, De discipelen hadden meerdere vragen, mais Jésus les ramène à ce qu'il avait fait avant. maar Jezus brengt ze terug naar wat hij toen deed. En essayant de leur rappeler ce qu'il avait fait. Om ze te laten denken aan wat hij had gedaan. Et les messages que j'ai apportés ce matin, En de boodschappen vandaag, je voudrais pendant ces messages ik wilde dat gedurende de boodschap, que nous puissions nous rappeler aussi de la main de Dieu dans notre vie. dat we ons ook kunnen herinneren van het hand van God in onze leven. Si nous pouvions faire un bilan de cette année, Als wij konden kijken naar wat allemaal gebeurd is dit jaar, jusqu'à ce jour, tot en met nu, et que nous puissions nous rappeler de ce que Dieu a fait. en dat we ook kunnen denken aan wat de Heer heeft gedaan in onze leven. Verset 22, Vers 22 zegt, la Bible dit, il se rendit à Bethsaïda ze kwamen bij Bethsaida. et on amena vers Jésus un aveugle qu'on le pria de le toucher. En daar brachten de mensen een blinde man naar Jezus toe. Ze smeekten hem om hem aan te raken. On amena un aveugle vers Jésus. Daar brachten de mensen een blinde man naar Jezus. Je voudrais encore ouvrir une parenthèse. Ik wil even wat zeggen. Vous savez, dans la vie chrétienne, In onze christelijke leven, il est important het is belangrijk. d'avoir des gens qui peuvent t'amener vers Christ. Het is belangrijk om mensen te hebben die je naar Christus kunnen brengen. Si tu as tout autour de toi Als je om je heen des gens qui peuvent t'amener vers Christ, mensen hebt die je naar Christus kunnen brengen, il faut t'accrocher à ces gens. moet je vasthouden aan die mensen. Beaucoup, nous voulons aller vers les miracles, Velen willen naar de wonderen toe,
Mais ce qui est important, Maar wat belangrijker c'est is, d'aller vers celui qui produit les miracles. is om te gaan naar degene die de wonderen verricht. Amen. Amen. Et la Bible dit que ces gens ont amené un aveugle vers Christ. En de Bijbel zegt dat deze mensen een blinde man naar Jezus toebrachten. La Bible dit, il est pris l'aveugle par la main Ze namen de blinde man bij de hand et le conduisit hors du village. en ze brachten hem buiten het dorp. Puis il lui mit la salive sur les yeux Dat deed Jezus. Jezus pakte die blinde bij de hand en toen spuugde hij in zijn ogen, lui imposa les mains legde hem de handen op et lui demanda s'il voyait quelque chose. en vroeg hem, zie je iets? Et ce passage m'a amené à me poser tant de questions. En door deze Bijbelvers heb ik mij zoveel vragen gesteld. Pourquoi Christ n'a pas guéri directement l'aveugle? Waarom genas Christus die blinde man niet meteen of gelijk? La Bible dit, il prend d'abord l'aveugle, Hij neemt de blinde man il l'amena hors du village. en hij gaat met hem buiten het dorp. Mais qu'est-ce que ce village avait pour que Christ puisse l'amener hors du village? Maar waarom moest Christus hem uit die dorp halen? Wat had die dorp nou? Qu'est-ce que le village influençait dans cet homme pour que cet homme soit aveugle? Wat was de invloed van die man op die blinde man? Heeft die dorp een invloed gehad zodat hij blind werd? Et pendant que Christ amenait cet aveugle hors du village, En wanneer Christus hem uit het dorp, buiten het dorp bracht, c'est pendant que Christ se préparait aussi pour aller à la croix. dan was ook het moment waarop Christus zich voorbereidde om naar het kruis te gaan. Mais pourquoi il doit prendre tout ce temps pour sortir du village? Maar waarom nam hij al die tijd om uit het dorp, buiten het dorp te gaan? Je ne sais pas combien de kilomètres faisaient là où ils étaient et pour sortir du village. Ik weet niet hoeveel kilometers dat waren van waar ze waren naar buiten het dorp. Peut-être 30 minutes, 45 minutes. Misschien qu'ils ont was het fait. een half uurtje, misschien 45 Peut-être minuten, 1 heure du temps qu'ils ont misschien fait. een uur. Mais il lui prit par la main et sortit du village. Maar Jezus nam die blinde man bij de hand en bracht hem buiten het dorp. C'est-à-dire, Christ a pris tout son temps. Dus hij nam zijn tijd. Laissez-moi ouvrir encore une autre Ik parenthèse. wil nog even wat toevoegen. Il n'y a rien qui dépasse Christ dans notre vie. Niets is groter dan Christus in onze levens. Alléluia. Amen. Vous savez, pour ton cas, Voor jouw geval, voor uw geval, pour ta situation, voor uw situatie. Christ prendra tout le temps nécessaire qu'il faut pour répondre à ta question. Christus zal de tijd nemen dat wat nodig is om een oplossing te geven aan uw probleem. Même pendant que Christ a est occupé à faire beaucoup de choses, ou bien est occupé à se préparer à tant de choses. Ook al bereidt Christus andere dingen voor, hij zal de tijd nemen voor u. Amen. Amen. Et la Bible dit, En de Bijbel verklaart. ils sont partis hors du village. Ze waren buiten het dorp Et il prend la boue, en hij pakt modder. il imposa sur les yeux En hij legt het op de ogen van die blinde man. et il lui imposa la main. En hij legde de handen op hem neer. Verset 24, En 24 zegt, la Bible dit, il regarda de man keek op et dit, en zei, pardon, verset 23, 23 eerst, il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. ze gingen uit het dorp. Puis il lui mit la salive sur les yeux Hij spuugde et lui imposa les mains. en hij legde zijn handen op hem. Il lui demanda En hij vroeg hem, s'il voyait quelque chose. zie je iets? C'est la première fois Dat is de eerste keer dans la Bible. in de Bijbel. C'est la première fois Het is de eerste dans le keer ministère de Jésus in de bediening van qu'il va Christus poser une question à quelqu'un. dat hij een vraag stelt aan iemand. Si le miracle était correct. Of de wonderen goed verricht was. Alléluia. Amen. Est-ce que nous pouvons imaginer Kunnen wij ons voorstellen que Christ, dat Christus, qui va prier pour quelqu'un, die voor iemand gaat bidden, et lui poser la question s'il voyait ou ne voyait pas. en hij vraagt hem, zie je of zie je niet? C'est qu'il y a quelque chose de caché là-dedans. Dan is er iets dat geopenbaard moet worden. Alléluia. Amen. Vous savez, Christ arrive devant le tombe de Lazare. Christus komt voor het graf van Lazarus. Il va dire, En hij zegt, Père, Vader,
Je sais que tu m'exauces toujours. Ik weet dat u altijd antwoord geeft op mijn vraag. Donc je sais qu'à chaque fois que je te demande quelque chose, tu m'exauces. Dus ik weet, als ik iets vraag, dan geeft u het. Et lorsqu'il regardait vers Lazare, En vers le wanneer tombe, Christus naar Lazarus keek, il dit Lazare sort. hij zegt, Lazarus, sta op en kom. Mais devant cet aveugle, Maar voor deze blinde man, malgré que le Père lui exauce toujours, ondanks dat de vader doet wat hij vraagt, il pose la question à hij l'aveugle. stelt de vraag aan de blinde man. Est-ce que vois-tu quelque chose? Zie je iets? Non, c'est-à-dire, il y a quelque chose de caché là-dedans. Dus daar schuilt iets achter. Que par la grâce de Dieu, nous voulons comprendre pourquoi cette question. Dus door de genade van God willen we begrijpen waarom deze vraag. Et la Bible dit ceci. De Bijbel gaat verder. L'aveugle répondit, De blinde man antwoordde. j'aperçois des hommes, Ik zie mais j'en vois comme des arbres et qui marchent. Ik zie de bomen. Nee, het moeten mensen zijn, want ze lopen. Donc, c'est-à-dire, cet aveugle n'est pas né aveugle. Dus hij is niet blind geboren. Il voyait, Hij kon zien, mais il y a eu quelque chose qui s'est passé qu'il maar est er devenu is aveugle. iets gebeurd waardoor hij blind werd. Et lorsque Jésus lui imposa la main, En wanneer Jezus de handen op hem legde, dans les conditions normales, in de normale omstandigheden, cet aveugle devait directement voir. deze blinde man moest meteen zien. Mais cet aveugle dit que je vois des hommes comme des arbres. Maar hij zei, ik zie bomen. Nee, wacht, het moet mensen zijn, want ze lopen. Et dans le verset 25, En vers 25, la Bible dit, Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux. toen legde Jezus nog een keer zijn handen op de ogen van de man. C'est la première fois dans le ministère de Christ Dat is de eerste keer in Christus' bediening. que Jésus pria 2 fois pour une personne. Dat hij 2 keer bad voor een persoon. Pria 2 fois pour un cas. 2 keer bidden voor één dezelfde geval. C'est la première fois. Het is de eerste Mais keer. qu'est-ce qui a fait que cette personne ne puisse pas voir directement? Maar wat heeft het ervoor gezorgd dat deze man niet meteen kon zien? Et c'est la question dont nous devons nous poser et répondre à cette question afin que l'année prochaine, En dat is de vraag die wij ook aan onszelf moeten stellen, zodat we volgend jaar, que nous puissions entrer dans l'atmosphère de la gloire du miracle avec Christ. dat we binnen kunnen treden in de atmosfeer van glorie en wonderen met Christus. Amen, amen. Amen. La Bible dit, De Bijbel zegt, Jésus lui imposa encore les mains. toen legde Jezus nog een keer zijn handen op de ogen van de man. Et Jésus lui mit, et quand l'aveugle regarda fixement, Toen zag hij alles duidelijk il fut guéri en was hij gezond. et vit tout distinctement. Hij zag alles duidelijk. Pour que cet aveugle puisse voir distinctement, Opdat deze blinde man duidelijk kon zien, Jésus devait lui poser la main 2 fois. Christus moet de handen 2 keer op hem leggen. Alors que dans l'habitude de Jésus, Maar dat was niet in de gewoontes van Christus. dans son ministère, In zijn bediening, il ne faisait qu'une seule fois la prière. hij bad maar 1 keer. Mais dans son cas, Maar voor deze geval, Jésus dit devait geval, prier 2 fois. moet Christus 2 keer Mais bidden. qu'est-ce qui a fait que Jésus puisse prier 2 fois? Waarom was dat zo? Pour finir, Om te eindigen hier wil ik lezen. le verset 26. 26 zegt, Alors Jésus les renvoya dans sa maison Jezus stuurde hem naar huis en disant, en zei, n'entre pas au village. ga het dorp niet in. Il lui envoya dans sa maison, Hij stuurde hem naar huis, mais il dit, n'entre pas au village. maar hij zei, ga het dorp niet in. Et c'est ça le thème de ce matin. En dit is onze thema van vanochtend. Rentre dans la maison, Ga naar huis, mais ne passe pas par le village. maar ga het dorp niet in. Amen. Amen. Je voudrais un peu expliquer. Ik wil even verduidelijken. Expliquons que cet aveugle habitait Scolevar. Misschien woonde deze blinde man in Scholevar. Mais lorsque Jésus veut guérir cet aveugle, Maar wanneer Jezus hem wil genezen, il prend l'aveugle, hij neemt het bij de hand. il lui amène à Rotterdam. En hij brengt hem naar Rotterdam. Après avoir prié, En nadat hij daar bad voor die blinde man, après que l'aveugle puisse voir, nadat hij alles duidelijk weer kon zien, il lui dit, zegt Jezus rentre dans ta tegen maison hem, à Scolevar, ga naar huis in Scholevar, mais n'entre pas dans les villes de Scolevar. maar ga niet langs het dorp daar in Scholevar. Mais, yeah, dans les villes de Scolevar. Oh, maar niet in Scholevar. Dus ga naar huis, maar toch moet je niet langs Scholevar.
Est-ce qu'on peut comprendre cela? Kunnen we dat begrijpen? Comment tu peux rentrer chez toi dans la maison à Skoleva sans entrer en Skoleva? Maar hoe wil je naar huis gaan in Scholevaar en toch niet Scholevaar binnengaan? Cela veut dire Dat wil zeggen que le problème de cet aveugle dat het probleem van deze blinde man était influencé à sa ville. beïnvloed werd door zijn stad, zijn dorp. Mais qu'est-ce qui s'est passé dans cette ville pour que cet aveugle puisse avoir ce problème? Maar wat gebeurde er dan in Scholevaar of in die dorp zodat deze blinde man blind zou worden? C'est pourquoi j'ai dit au début, pourquoi Christ devait prendre cet aveugle et le sortir du village? En daarom vroeg ik aan het begin, waarom moest Jezus deze blinde man nemen en hem buiten het dorp brengen? Mais qu'est-ce qui s'est passé dans ce Wat village? is er gebeurd? C'était quoi le problème? Wat was het probleem? Pourquoi Jésus ne devait pas guérir cet aveugle seulement au village? Waarom moest Jezus hem daar niet genezen? Pourquoi Jésus n'avait pas prié pour cet aveugle au village? Waarom heeft hij niet voor hem daar gebeden? Est-ce que dans ces villages, ils n'aimaient pas les miracles? Hielden ze niet van wonderen daar in die dorp? Non, je ne crois pas. Dat denk ik niet. Mais c'était quoi le problème? Maar wat was het probleem? Luc chapitre 10. Lucas 10, Verset 11. Lucas 10, 11. Luc chapitre 10, verset 11. Lucas 10, vers 11. Nous secouons contre vous la poussière même de votre ville qui s'est attachée à nos pieds. Sachez cependant que le royaume de Dieu s'est approché. Zelfs het stof van jullie stad dat aan onze voeten zit, kloppen we af om jullie te waarschuwen voor jullie ongehoorzaamheid. Je vous dis, Oh, sorry, maar jullie moeten weten dat het koninkrijk van God bij jullie is gekomen. je vous dis qu'en ce jour, Ik zeg jullie dat het voor... Ik zeg jullie Sodome sera traité moins rigoureusement que cette ville-là. dat het voor Sodom en Gomorra op de laatste dag minder erg zal zijn. Mais à Dan toi, voor die stad. Chorazin, Maar pas op, Chorazin, 13. Mais à toi, Chorazin, pas maar op Chorazin malheur à toi, Bethsaïda. en pas maar op Bethsaida. Cet aveugle Deze blinde man venait de la ville de Bethsaïda. kwam van Bethsaida vandaan. Alors Jésus lui dit, En Jezus zei, pour ton miracle, voor jouw wonderen, sortons jouw d'abord de wonder, Bethsaïda. laten we eerst uit Bethsaida gaan. Et lorsqu'il a prié, En toen hij voor hem had et gebeden, cet aveugle a vu, en de blinde man kon weer duidelijk zien, il lui dit, rentre dans ta maison, hij zei, ga naar huis. mais ne rentre pas à Bethsaïda. Maar ga niet naar Bethsaida. Comment est-ce qu'il peut rentrer dans sa maison sans passer par Hoe Bethsaïda? kan hij naar zijn huis gaan zonder Bethsaida binnen te gaan? C'est-à-dire, Bethsaïda influençait le cas qu'il avait. Dus Bethsaida was van invloed op zijn toestand. Donc, comme cet aveugle était aveugle, Hij was blind. et ce qui avait fait que son miracle ne puisse pas être efficace, c'est parce qu'il était encore à Bethsaïda. En wat ervoor zorgt dat zijn wonderen nog niet verricht kon worden, is dat omdat hij in Bethsaida woonde. Et ce matin, Jésus voulait te dire ceci. En deze ochtend wil Jezus dit tegen ons zeggen. Si tu veux préparer l'atmosphère du miracle et de la gloire pour l'année prochaine, Als je de atmosfeer van de wonderen en glorie wil voorbereiden voor volgend jaar, tu dois d'abord sortir de Bethsaïda. moet jij eerst uit Bethsaida gaan. Mais c'est quoi Bethsaïda? Maar wat is Bethsaida? La Bible dit, malheur à toi, Chorazin. Pas maar op, Chorazin, Malheur à toi, Bethsaïda. en pas maar op Bethsaida. Car si les miracles qui ont été faits au milieu de vous avaient été faits à Tyr et à Sidon, Het zal slecht met jullie aflopen, want als in Tyrus en Sidon de wonderen waren gebeurd die nu in jullie zijn gebeurd, il y a longtemps qu'elles se seraient repenties dan waren zij al lang gaan leven zoals God het wil. en prenant le sac et le cendre. C'est-à-dire, Dieu dit ceci.
God zegt dit. Christ dit ceci. Christus zegt dit. Si les miracles qui ont été faits à Bethsaïda, Als de wonderen die in Bethsaida waren les verricht, mêmes miracles s'étaient passés aussi à Sodome, diezelfde wonderen ook in Sodoma en Gomorra waren gebeurd, ils seraient déjà repentis. dan waren ze zich al lang gaan bekeren. C'est-à-dire les problèmes de Bethsaïda, Dus het probleem van Bethsaida ils ont tellement manifesté la gloire de Dieu. is dat daar de glorie van God zo sterk was Ils geopenbaard. ont tellement vu les miracles de Dieu, Ze zagen de wonderen van God, mais dans leur cœur, maar in hun hart l'incrédulité régnait. geloofden ze nog steeds niet. Amen. Amen. Le problème de Bethsaïda, Het probleem van Bethsaida c'était le problème de l'incrédulité. was het probleem dat ze niet wilden Oh, geloven. pour entrer dans la dimension de la gloire, Maar om in de dimensie van glorie binnen te pour treden, entrer dans l'atmosphère du miracle, om in de atmosfeer van wonderen la te gaan, première des choses que nous devons faire, het eerste wat we moeten doen, nous devons sortir de Bethsaïda qui est l'incrédulité. is dat we uit Bethsaida moeten komen. Dat is het niet willen geloven. Oh, celui qui voudrait voir la main de Dieu l'année prochaine, Maar wie het hand van God wil zien volgend celui jaar, qui voudrait voir la main de Dieu à partir d'aujourd'hui, wie het hand van God vanaf nu wil zien, la chose qu'il doit faire, c'est de sortir de Bethsaïda. wat hij moet doen is uit Bethsaida te gaan. Oh, Bethsaïda, c'est l'image de l'incrédulité. Bethsaida is de imago van het niet willen geloven. Les miracles qui se sont passés à Bethsaïda, De wonderen die daar in Bethsaida waren verricht. Christ a fait tellement de miracles, Christus deed daar zoveel wonderen. mais leur cœur Maar hun harten était toujours endurci. waren nog steeds zo Mais leur sterk. cœur, Hun harten, il manquait toujours la foi. daar wilden ze nog steeds niet Dans meer leur geloven. cœur. In hun harten Il manquait toujours la confiance. wilden ze nog steeds niet vertrouwen op God. C'est pourquoi j'ai dit au début, Daarom zei ik, je voudrais que nous puissions faire un bilan du début de l'année jusqu'en ce jour. ik wil dat we voor onszelf gaan kijken vanaf het begin van het jaar tot nu, Qu'est-ce que Dieu a fait dans ta vie? wat God in onze leven heeft gedaan. Je voudrais que cette année, Ik wil dat we dit jaar, tu puisses voir du début de l'année jusqu'en ce jour. dat je kijkt het begin, vanaf het Combien de begin gens tot sont nu, tombés malades? hoeveel mensen ziek zijn Je geworden. voudrais que tu vois depuis le début de l'année jusqu'en ce jour, Vanaf het begin van het jaar tot nu, combien de gens ont connu des accidents. hoeveel mensen ongeluk hebben Je gehad. voudrais que tu vois pendant le début de l'année jusqu'en ce jour, Ik wil dat je het beseft, vanaf het tout begin autour van de het toi, jaar tot combien de nu, gens sont perdus. om je heen, hoeveel mensen verloren zijn geweest. Combien de gens sont morts. Hoeveel mensen heen zijn Est-ce gegaan. que tu t'es posé la question pourquoi Dieu te garde en vie? Heb je de vraag gesteld aan jezelf, waarom houdt God je nog steeds in leven? Il y a des gens qui nous ont quittés, Mensen zijn heen qui gegaan, aimaient le Seigneur. die heel veel van de Here Il y hielden. a des gens qui nous ont quittés, Mensen die heen zijn gegaan, qui étaient bons devant le Seigneur. die goed voor de Here Mais pourquoi waren. Dieu t'a gardé en vie? Maar waarom blijft u in leven? Et si Dieu l'a fait, En als God dat heeft gedaan, qu'est-ce que Dieu ne fera pas dans ta vie? wat kan hij dan niet doen in uw leven? Alléluia. Amen. Oh, le plus grand problème, Maar het grootste probleem, le plus grand obstacle het grootste obstakel de vivre encore la main de Dieu, die ons kan belemmeren om het hand van God te de zien, manifester la main de Dieu, om het hand van God te laten manifesteren in ce ons serait de leven. sortir de Bethsaïda. Het grootste obstakel is in Bethsaida blijven. Ce serait d'enlever l'incrédulité. Het grootste obstakel is om de ongeloof in ons te houden. Ce serait de faire confiance à Christ. Het is om geen vertrouwen in God te hebben. Ce serait d'avoir 100% confiance à Christ. Ce serait d'avoir 100% confiance à Christ. Wij moeten vertrouwen hebben. 100% vertrouwen hebben in Christus. Et l'obstacle serait si nous n'avons pas confiance à Christ. En de obstakel is als wij geen vertrouwen hebben in God. Est-ce que nous pouvons nous imaginer Kunnen wij ons voorstellen combien de gens ont manqué même les pains pour se nourrir? hoeveel mensen zelfs brood niet hebben gehad? Mais toi et moi, Dieu a pourvu. Maar voor ons heeft de Heer gezorgd dat wij brood op onze C'est-à-dire, si tafel Dieu hebben. l'a fait, Als God het gedaan heeft, Dieu peut continuer à le faire. hij kan het alsnog blijven Il doen. peut faire encore plus que En ça. hij kan zelfs meer dan dat doen. Mais ce que Dieu te demande ce Maar matin, wat God aan ons vraagt, ce que Dieu nous demande ce wat matin, God aan ons c'est vraagt, d'avoir confiance à lui. is om vertrouwen in hem te hebben. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Christ dit à cet aveugle, Daarom zei Christus tegen deze blinde man, tu peux rentrer dans ta maison, je kan naar huis gaan, mais ne rentre pas par Bethsaïda. maar ga niet langs Bethsaida. Pourquoi? Parce que Bethsaïda,
c'est l'image de l'incrédulité. Want Bethsaida is het beeld van het geen geloof hebben in Christus. Bethsaida, c'est l'image de quelqu'un qui ne croit pas au miracle. Dat is het imago van iemand die niet in Christus gelooft. C'est quelqu'un qui ne croit pas à la main de Dieu. Het is het imago van iemand die niet gelooft in het hand van God. Donc en réalité, cet aveugle avait déjà vu la première fois que Christ lui a imposé la main. Dus we kunnen zeggen dat deze blinde man eigenlijk al had gezien vanaf de eerste keer dat Christus zijn hand op hem Mais son legde. problème, c'était quoi? Maar het probleem was, Il était sorti de Bethsaïda, hij was uit Bethsaida mais gegaan, dans son intérieur, maar in hem, il y avait encore Bethsaïda. Bethsaida was er nog. Et comme Christ voulait le guérir En complètement, omdat Christus hem compleet wilde Christ genezen, devait lui enlever la mentalité de Bethsaïda. Christus moest de mentaliteit van Bethsaida uit hem halen. Or, la mentalité de Bethsaïda, Maar de mentaliteit van Bethsaida c'est lorsque le miracle s'est fait, is wanneer de wonderen verricht il ne wordt, croit à rien. geloven we toch niet. Donc tout ce que Dieu peut faire, Alles wat God kan doen, les Bethsaïda ne croient à rien. degene die de mentaliteit van Bethsaida in zich heeft, gelooft het niet. Alors pour que cet aveugle puisse voir, Opdat deze blinde man kon zien pour que cet aveugle puisse, ses yeux puissent s'ouvrir, dat zijn ogen daadwerkelijk open gingen. Christ a voulu d'abord lui guérir intérieurement. Christus moet hem eerst in zijn innerlijk genezen. C'est-à-dire, dans son intérieur, In zijn innerlijk il avait l'habitude de Bethsaïda. had hij de gewoontes van Mais dans son Bethsaida. extérieur, Maar buiten il voulait vivre les miracles. wilde hij de wonderen zien. Or, on ne peut pas vivre les miracles lorsque dans son intérieur, on n'a pas la foi. Maar je kan de wonderen niet zien als je geen geloof hebt in jou. Et la Bible dit, En de Bijbel la verklaart. foi, c'est une ferme assurance. Geloof is een sterke. Hébreu, Hebreeën. Hebreeën 11, vers 1. or la foi est une ferme assurance Het geloof is de zekerheid des choses qu'on espère van de dingen die wij verwachten. et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. En ook werkelijkheid zullen worden. Het is het bewijs van de dingen die we nog niet zien. C'est-à-dire, j'espère quelque chose. Dus ik heb vertrouwen, ik wil iets. Je suis confiant d'avoir cette chose. En ik heb de zekerheid dat ik dat zal krijgen. Et je vais manifester la chose que je veux En ik voir. ga het alvast manifesteren. Or, la foi ne commence pas par voir, Maar het geloof begint niet met zien. mais ça commence d'abord par cette assurance-là de recevoir. Maar het begint met die zekerheid van ontvangen. Moi, j'ai toujours dit ceci. Ik zeg altijd dit. La foi, c'est la main qui prend vers Dieu. Het geloof is de hand die neemt van God. Amen. Amen. La foi, c'est la main qui prend vers Dieu. Het is het hand die bij God neemt, van God. Oh, le problème de Bethsaïda, Het probleem van Bethsaida, ils voulaient prendre, zij wilden nemen, mais ils n'avaient pas la main pour prendre. maar ze hadden geen hand om te nemen. Et c'est pourquoi Christ devait enseigner à cet aveugle En Christus moest aan deze blinde man que iets si tu ne sors onderwijzen. pas des réalités de Bethsaïda, En hij wilde hem zeggen, als je niet uit de realiteiten van Bethsaida gaat, si tu ne sors pas de l'habitude de Bethsaïda, als je niet van de gewoontes van Bethsaida gaat, tu ne sauras pas vivre les miracles. kan jij de wonderen niet zien in jouw C'est que je vais leven. partager avec vous. En wat ik wil delen met ons, Que si nous voulons voir la main de Dieu, als wij de hand van God willen nous, zien, het nous hand van devons God willen zien. créer autour de nous une atmosphère de la confiance et de la foi en Dieu. Wij moeten om ons heen een atmosfeer creëren van vertrouwen en geloof in La God. Bible a dit, les justes vivra par la foi. De rechtvaardige leeft door geloof. Et si nous marchons, En als wij nous wandelen, ne marchons pas lopen, par la vue, wij lopen niet door het zicht, mais nous marchons par la foi. maar wij lopen door het geloof. La vie chrétienne que nous avons acceptée, Het christelijke leven die wij hebben geaanvaard. si nous voulons vivre cette vie, Als we dat echt willen nous ne leven, devons pas vivre par ce que nous dan voyons, moeten wij niet gaan leven door wat wij zien. mais nous devons vivre par ce que nous croyons. Maar we moeten leven door wat wij in geloven. Amen, amen. Amen. Nous devons vivre par ce que nous croyons. Wij moeten leven door wat wij in geloven. C'est pourquoi essaye tout autour de toi Daarom moeten wij proberen om ons heen d'avoir des gens qui peuvent te créer cette atmosphère de foi. mensen te hebben die ons kunnen helpen om die atmosfeer van geloof te creëren. Si tu as tout autour de toi des gens qui ne croient pas, Heb jij om je heen mensen die niet geloven, ce sera pour toi difficile de marcher dans cette vie chrétienne. dan zal het voor jou moeilijk zijn om te lopen in deze christelijke leven. Surtout dans ce temps où nous sommes. Vooral
in deze moeilijke tijden. Surtout dans ce temps où le monde nous fait voir beaucoup de choses. Vooral in deze tijden waar wij zoveel dingen herkennen van wat in de Bijbel werd Et pour gezegd. que nous puissions rester stables dans notre vie chrétienne, En om sterk te blijven in onze geloof, nous devons marcher par rapport à la foi et non par rapport à la vue. moeten wij wandelen volgens wat wij in geloven in plaats van wat wij kunnen zien. C'est pourquoi vous allez remarquer, Daarom zullen wij merken même cette épidémie, dat zelfs deze pandemie, vous allez voir que dans la télévision, il y a beaucoup des informations. op tv wordt er zoveel verteld in het nieuws. Et la Bible dit, En de Bijbel la vertelt, foi vient de ce qu'on entend. het geloof komt door wat wij horen. La foi vient de ce qu'on attend. Het geloof komt van wat wij horen. Amen, amen. Amen. Et moi, je dirais encore En ik wil verder gaan. que la foi vient aussi de ce que nous voyons. Door te zeggen dat het geloof ook kan komen van wat wij zien. Mais ce qu'il ne faut pas aussi oublier, Maar wat wij niet moeten vergeten, la peur et la foi dat bang zijn en het geloof sont influencés par les mêmes choses. worden beïnvloed door dezelfde dingen. La peur vient aussi de ce que nous attendons. Vrezen, daar komt ook van wat wij horen. La peur vient aussi de ce que nous voyons. Wij worden bang van wat wij zien. C'est pourquoi cet après-midi, Daarom deze middag je voulais que notre façon de voir et d'écouter doive changer. wil ik ons zeggen dat onze manier van zien en horen moet veranderen. Est-ce que je vais me laisser influencer par ce que le média dit ou je vais laisser influencer par ce que la parole de Wil Dieu ik dit? beïnvloed worden door wat de media zeggen, of wil ik beïnvloed worden door wat het woord van God zegt? La Bible dit que le faible dise que je suis fort De Bijbel zegt dat de zwak moet zeggen dat hij sterk is. et que le pauvre dise que je suis riche. En dat de arm moet zeggen dat hij rijk Est-ce que is. cela veut dire que la Bible ment? Wil dat zeggen dat de Bijbel ligt? Ou bien que Dieu est en train de mentir? Of dat God geen waarheid spreekt? Lorsque Dieu dit que le pauvre dise qu'ils sont riches, Wanneer God zegt dat de arm zegt, ik ben rijk, est-ce que Dieu veut mentir? wilt God tegen ons gaan liggen? Non, Nee. Dieu ne parle pas de la réalité. Hij heeft het niet over de La realiteit. parole de Dieu ne parle pas de réalité. De Bijbel heeft het niet over de Mais la realiteit, parole de Dieu nous parle de la vérité. maar het heeft het over de waarheid. Or, un chrétien en réalité voit autre chose. Een christene in realiteit ziet iets Mais anders. dans la vérité, voit ce que Dieu dit sur lui. Maar in waarheid weet hij wat God over hem heeft gezegd. Alléluia. Amen. Et le message que Dieu m'a donné pour cette De année, boodschap die ik kreeg voor deze kerk. parce qu'à partir de l'année prochaine, Vanaf volgend jaar c'est l'année dont l'atmosphère du miracle et de la gloire va vous accompagner. dat wordt het jaar waar de atmosfeer van wonderen en geloof met jullie zal wandelen. Et c'est pourquoi Dieu a voulu que vous soyez préparés mentalement En daarom wilde God jullie alvast voorbereiden. et que vous puissiez sortir de Bethsaïda. Dat jullie alvast uit Bethsaida kunnen Vous gaan. pouvez sortir de cette atmosphère des gens qui n'ont pas la foi. Dat jullie uit de atmosfeer gaan van mensen die geen geloof hebben. Les gens qui pensent que Dieu ne peut pas opérer. Mensen die denken dat God niks kan doen. Alors que Dieu a déjà opéré tant de choses dans notre vie. Terwijl dat God al zoveel dingen in onze leven heeft gedaan. C'est pourquoi cet après-midi, Deze middag je voudrais que nous puissions faire le bilan. wil ik dat wij naar kijken, dat we teruggaan in onszelf. Es-tu plus saint ou bien es-tu plus fort que ceux qui sont tombés? Ben je heiliger of sterker dan degenen die zijn gevallen? Es-tu quelqu'un de très bien que tous ces gens qui sont perdus? Bent u beter dan degenen die heen zijn gegaan? Mais pourquoi Dieu t'a gardé? Maar waarom heeft God u in leven gehouden? Pourquoi Dieu a pris soin de toi? Waarom heeft God voor u gezorgd? Tu me diras peut-être, U zult zeggen, j'ai un cancer. ik heb een kanker misschien. Et il ne me reste que 2 mois, 3 mois, 5 mois. Ik heb misschien nog 2, 4, 5 maanden te leven. Mais est-ce qu'avant toi, il n'y a pas de gens qui ont eu cette maladie? Maar voor u waren er geen mensen geweest die ziek waren. Mais pourquoi ils sont passés? Maar waarom zijn ze heen gegaan? Mais pourquoi Dieu t'a gardé? En waarom bent u nog steeds in leven? Même si te reste 2 mois, Ook al heeft u nog 2 maanden de tijd. Dieu peut faire quelque chose. God kan alsnog iets doen. Dieu peut te guérir. God kan u nog steeds Dieu peut genezen. créer un miracle. God kan nog steeds een wonderen verrichten. Mais si seulement Dat is alleen tout autour de toi,
Als u om u tu peux heen créer l'atmosphère de la die foi. atmosfeer weet te creëren van geloof. Tu peux avoir à 100% confiance à Dieu. Als u 100% vertrouwen en geloof in God Les kunt médecins hebben. peuvent dire beaucoup de choses. De artsen kunnen van alles zeggen. Mais celui qui connaît l'anatomie de l'homme, Maar degene die de mens kent, van binnen, van buiten. celui qui a créé l'homme, Degene die de mens gemaakt il heeft. s'appelle Jéhovah Rapha. Jehovah Rapha is zijn naam. C'est-à-dire, lui peut te guérir là où les Hij médecins kan disent que tu u n'as que 2 mois. genezen. Ook al zeggen de artsen dat je nog maar 2 maanden te leven heeft. Mais est-ce que tu veux vivre par ce que tu vis, Maar wilt u leven door wat u ziet? ou bien tu veux vivre ce que la parole de Dieu te Of dit? wilt u leven door wat de Bijbel zegt? Je suis venu ce matin Ik ben deze ochtend pour te gekomen faire sortir de Bethsaïda, om u uit Bethsaida te halen. afin que ta pensée Zodat uw gedachten puisse avoir l'atmosphère du miracle. veranderen en die atmosfeer van geloof en wonderen neemt. Et pour te dire que Dieu est en train d'opérer En encore. om tegen u te zeggen dat God nog steeds iets aan het doen is. Et Dieu veut faire quelque chose dans ta vie. Dat God nog iets in uw leven wil doen. Je ne sais pas quelle est la situation qui peut te Ik déranger. ken het probleem van uw leven niet. Mais ce que je sais, Maar wat ik weet, que notre Dieu is dat onze est God plus grand que notre problème. groter is dan onze problemen. Et que notre Dieu En dat onze God a une réponse pour toi et moi. een antwoord heeft voor u en voor mij. Et je suis venu te rassurer. En hein. ik ben u die zekerheid Si komen les geven. médecins t'ont donné quelques mois pour vivre, Als de artsen u een paar maanden gegeven hebben. aujourd'hui je suis venu te dire, Vandaag ben ik u komen oublie ce que les zeggen. médecins t'ont dit. Vergeet wat de artsen Commence à hebben vivre gezegd. En normalement. begin normaal Parce que te notre Dieu qui leven. Want guérit onze God die geneest, a déjà guéri. heeft al genezen. Amen. Alléluia. Amen. Cet aveugle devait sortir de Bethsaïda Deze blinde man moest uit Bethsaida gaan. pour qu'il voie le miracle. Opdat hij goed kon zien, de wonderen kon zien. La première fois donc Christ l'a touché, De eerste keer die hij geraakt werd door Christus, il avait déjà vu. had hij al gezien, kon hij al zien. Mais la confusion qu'il avait, Maar hij was in de war. Christ a opéré, Christus heeft iets gedaan, mais nous à Bethsaïda, nous ne croyons pas. maar wij in Bethsaida, daar geloven wij niet in. Mais lorsqu'il est sorti dans son intérieur de Bethsaïda, Maar toen in zijn innerlijk uit Bethsaida ging, la Bible dit il a vu distinctement. hij kon duidelijk zien. C'est-à-dire, c'est comme s'il voyait déjà, Hij kon al zien, mais il y avait des brouillards. maar het was wazig. Or, les brouillards, Maar dat wazig, c'est l'atmosphère de Bethsaïda. dat is de atmosfeer van C'est le Bethsaida. manque de la foi. Dat is het gemis aan geloof. Ça is le manque de confiance à Christ. Dat zij niet in Christus geloven. Mais lorsque cet homme a fait confiance entièrement à Christ, Maar wanneer hij 100% ging vertrouwen op Christus, il a pu voir distinctement. hij kon duidelijk zien. Et je suis venu te rassurer. En ik ben u de zekerheid Si komen à partir geven. de ce jour, Als u vanaf vandaag tu feras complètement confiance à Christ, 100% vertrouwen en gelooft in Christus, Dieu te fera du bien. dan zal Christus u goed doen. Mais cela ne dépend que de toi. Maar dat is afhankelijk van uzelf. Je suis venu t'apporter la main Ik ben de hand komen geven aan u, pour recevoir vers Christ. die u nodig heeft om van Christus te ontvangen. Comme je venais de dire tout à l'heure, Zodat ik al zei daarnet, la foi, het geloof c'est la main is de hand tendue vers Dieu. die van Christus neemt. Et cette main En die hand, doit être stable. die moet stilzitten om te kunnen ontvangen. Cette main Die hand doit être solide. moet krachtig zijn om te kunnen ontvangen. Deze hand Ne doit pas être influencée par le vent de l'extérieur. moet niet beïnvloed worden door de wind van buiten. Ce matin, En vanochtend j'ai rentré dans ma maison, zal ik naar huis gaan. mais dans mon intérieur, Maar in mijn innerlijk je n'entrerai pas par cette atmosphère de Bethsaïda. zal ik niet langs de atmosfeer van Bethsaida gaan. Ce matin, Deze middag je rentrerai dans la maison zal ik naar huis gaan avec le miracle, met de wonderen, avec la parole, met het woord. sachant que Wetende ce que je récite de dat Dieu, wat ik van God heb ontvangen, c'est ce qui va s'opérer dans ma vie. dat zal gebeuren in mijn leven. Laisse que le Seigneur bénisse. Laat God ons zegenen. Prijs God. Nous allons prier. Dank u, We Jezus. willen bidden. Dank u, Heer. Halleluja. Prijs. Nous allons prier. We willen bidden.
Christ est avec nous. Christus is met ons. C'est là dépendant de ta foi. En dat is afhankelijk van hoe u daarin gelooft. Moi, je suis en train de voir déjà un changement dans ta vie. Ik ben al een verandering aan het zien in uw leven. Je suis en train déjà de voir un miracle s'opérer dans ta vie. Ik zie al de wonderen in uw leven. Mais je voudrais que toi aussi tu montes avec moi pour entrer dans cette atmosphère. Maar ik wil dat u ook omhoog gaat met mij om binnen te treden in die atmosfeer. Je prie que cet après-midi, que toi avec moi, nous puissions nous tenir par la main afin de vivre la main de Dieu. Ik bid dat we deze middag elkaar de hand kunnen geven en dat wij binnentreden in de wonderen van God. La Bible dit c'est par ces meurtres-ci De Bijbel zegt dat het is door zijn wonden, que de nous sommes wonden, guéris. dat wij genezen zijn. Et l'œuvre de la croix est encore opérationnelle. En het werk van het kruis is nog steeds in werking. Et je suis confiant que Dieu peut te guérir. En ik heb vertrouwen dat God u kan genezen. Je suis confiant que Dieu peut changer l'histoire de ta vie. Ik heb vertrouwen dat God het geschiedenis, het verhaal van uw leven kan veranderen. Mais la question est que toi aussi tu crois avec moi que Dieu peut changer l'histoire de ta vie. Maar u moet ook in geloven. Père éternel, Vader, merci. dank u. Merci pour cet après-midi. Dank u voor deze middag. Merci pour ces messages. Dank u voor deze boodschap. Je sais, Jésus, Ik weet, Vader, que tu as quelque chose de bien à faire dans cet ensemble. dat u iets goeds heeft voor deze bediening. Et que tu es en train de préparer quelque chose de gloire pour l'année En prochaine. dat u iets aan het voorbereiden bent van glorie voor volgend jaar. Je prie, oh Dieu, que ces paroles Ik bid, Vader, dat deze woorden puissent devenir un fondement par rapport à l'œuvre que tu vas opérer dans cet ensemble. een fundament mag worden voor het werk wat u hier gaat. C'est pourquoi je crois que quelqu'un qui était condamné à la mort, Daarom geloof ik dat iemand die et qu'en ce jour, il y a un miracle qui s'est opéré au nom de dat er Jésus. vandaag een wonder is verricht in de naam van Jezus. Et je crois à l'atmosphère de la gloire. Ik geloof in het atmosfeer van glorie. Je crois à ta main puissante qui touche la vie de ce peuple. Ik geloof in uw krachtige hand die het leven van deze volk raakt. Et je sais qu'à partir de ce jour, En ik weet dat vanaf vandaag nos vies ne seront qu'une vie de témoignage. onze leven zullen een leven zijn van getuigenis. Nos vies seront une vie de témoignage. Onze leven zullen een getuigenis zijn. Parce que nous n'allons plus voir, nous n'allons plus vivre par rapport à la vie. Want we zullen niet meer leven volgens het zicht, Mais nous allons vivre par rapport à ce que ta parole dit. maar wij zullen leven volgens wat uw woord zegt. Et ta parole dit que les faibles disent que je suis fort. Uw woord zegt dat de zwakken moeten verklaren dat ze sterk zijn. Et ta parole dit que le pauvre dit que je suis riche. En dat de armen kunnen verklaren dat ze rijk zijn. Et que le malade dit que je suis guéri. Dat de zieken kunnen verklaren dat ze genezen zijn. Et que les gens qui manquent de travail puissent dire que j'ai du travail. Dat degenen die geen werk hebben kunnen verklaren dat ze het wel hebben. Et à cause de cette déclaration de foi, En vanwege deze geloof nous croyons qu'à partir de ce jour, geloven wij dat vanaf vandaag que nos vies deviennent une vie de témoignage. onze leven een leven van getuigenis Et à wordt. travers nos vies, Dat via onze leven le monde saura que nous avons un Dieu. de wereld zal weten dat we een God hebben. À travers ces témoignages, Via onze getuigenis. le monde saura que Dieu est encore en train d'agir. De wereld zal nog weten dat u nog steeds aan het werk bent. Merci Père. Dank u wel, Vader. Bénis cette assemblée. Zegen deze mensen. Bénis tout le peuple de cet ensemble. Zegen deze bediening en iedereen daarin. Et bénis encore les gens que tu as mis tout au devant pour encadrer cet ensemble. En zegen nog de leiders binnen deze bediening. Nous croyons Wij geloven que tu as fait de merveilles en milieu de nous. dat u grote dingen heeft gedaan midden Est-ce que ons. la gloire te revient? Laat de glorie aan u teruggaan Au nom de Jésus. in de naam van Jezus. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse. Heel hartelijk dank voor dit geweldige woord. Ik geloof dat we als gemeente dit ook even weer nodig hadden. Weer herinnerd worden aan datgene
wat Pierre van de Heer kreeg voordat hij naar de Heer ging. Van dat de glorie is hier. En het mooie is dat eigenlijk wat onze broeder heeft gezegd is van, je moet het wel pakken. Je moet het geloof is die hand. En terwijl hij aan het spreken was, dacht ik ook aan de belofte die God had gegeven aan het volk van Israël. Dat ze zouden het beloofde land binnengaan. En toen Mozes kwam te overlijden, toen hij naar de Heer ging, toen zei de Heer niet, oh ja, nou ja, dan gaat het niet door, het feest. Dan stopt het hier. Nee. En de Heer die zei, mijn belofte, mijn woord blijft voor eeuwig bestaan. Dus ze zouden nog steeds naar het beloofde land gaan. En de Heer plaatste een nieuwe leider en zij gingen naar het beloofde land. Eigenlijk heeft Jozua hun het land ook binnengebracht. En ik dacht echt zo van, ook met deze preek, de Heer heeft ons weer even wakker geschud van, joh, ja, het is een najaar geweest, er is heel veel gebeurd. Maar de belofte die ik heb gegeven, dat de glorie gezien zal worden in dit huis, die staat nog steeds. Amen. En wij moeten het nu in bezit gaan nemen. Wij moeten zeggen, Heer, heeft u gesproken, wij geloven het. Wij gaan niet luisteren naar wat de wereld zegt, we gaan niet luisteren naar alle negativiteit. We geloven het woord van God. We geloven dat wat u gesproken heeft, gaat voortkomen in Jezus' naam. En ik ben er zelf ook enorm door bemoedigd. Zo van, ja, dit is de laatste zondag van dit jaar. En ondanks dat het een moeilijk jaar geweest is, we hebben ook heel veel mooie dingen gezien. Maar ik heb het grootste vertrouwen dat volgend jaar, 2021, gaat het jaar worden dat wij als gemeente de glorie met onze ogen zullen zien. Niet alleen met onze geestelijke ogen, maar ook met onze natuurlijke ogen. En als ik hoor al van hoe het gaat met Ritva, de doktoren hadden gezegd, je hebt nog maar 2 maanden, het is bijzonder, maar zij is al zo sterk aan het worden. Ja, en ze is al 8 kilo kwijtgeraakt. God is aan het werk. God is aan het werk. En een vertrouwen op totaal herstel in Jezus' naam. Maar we zullen het allemaal met onze ogen zien. Amen? Amen. Amen. God is goed. Nou, ik ga vragen of nog een lied is aan Jeff en Lia. En dan gaan we een lied zingen. En dan gaan we de dienst afsluiten. En dan hebben we met elkaar nog heerlijk soep. Dat is gewoon om het jaar af te sluiten. Even samen met elkaar eten. En ja, ziet u uit naar 2021? Heeft u een grote verwachting? Ja, hele grote. Amen. Hè? En dan kan de Heer werken. De Heer kan werken als wij geloven. Hè, wat we net ook hebben gehoord, geloof is de zekerheid de dingen die men nog niet ziet. Maar ze zijn er wel al. En we zullen het ook zien met onze natuurlijke ogen. Nou Jeff, heb je nog wat in de aanbieding? Ja. En vergeet niet, de kaarten die op uw stoel liggen, die mag u invullen en achterin het kistje leggen om de Heer te zegenen. En laten we met elkaar nog in ons hart het lied meezingen. Helaas kunnen we nog niet hardop zingen, maar dat gaat ook gebeuren in 2021. Amen? Amen. Amen. Ja, omdat het toch ook een beetje de derde kerstdag is, willen we Go Tell It on the Mountain. Omdat Jezus is geboren en laten we het aan iedereen vertellen. In scholen waar, buiten scholen waar. Nou, ik had zelf alweer te weinig geloof. Want ik dacht, zal af en toe even het raam openzetten. Dan hebben we toch een beetje frisse lucht. Ja. kwam er zo'n enorme windvlaag en het mooie kerstboompje viel om en een paar balletjes gebroken. Maar goed, ik heb hem weer aardig in elkaar gezet. Het leed is weer aardig geleden. Ik dacht ook van, waarom moet ik dat nou weer forceren?
verhaal verteld. En ik vond het ook zo mooi toen we begonnen met kerstavond, met de film. Dat er zulke bijzondere dingen gebeuren. Hè? Ook de herders. Hè? Dat ze dan met de engelen gaan zingen. De ster, dat de wijzen precies weten waar Christus is geboren. Dat, Gods plan is zo bijzonder. En laten we dat niet alleen bewaren voor kerst. Maar laten we het hele jaar gewoon vertellen aan mensen die het nog niet weten. Amen. Hoe bijzonder onze God is. Yes. Nou, ik denk dat we gelijk afsluiten de dienst. Laten we met elkaar onze handen vouwen of tot de Heer richten. Heere God, dank u Vader voor deze dienst, Heer. Dat we ondanks de storm gewoon hier bij elkaar mochten zijn. Heer, dat onze broeder Paggy ook op tijd was om de boodschap te vertellen. Ook weer zo'n bijzondere boodschap waar je heel gauw overheen zou lezen. Heer, maar waar we nu bij stil mochten staan, Heer. Dat we soms buiten het dorp moeten treden, Heer. Ja, om uw stem ook goed te verstaan. Heer, we bidden voor zegen voor deze week, Heer. We danken u voor uw zegen, Heer. En wilt u ons weer veilig thuis brengen. Heer, dit vragen en bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen. Nou, eet smakelijk alvast iedereen. En ik denk dat een kopje koffie er ook nog wel in zit. En een hele gezegende dag verder.